Ik wil gewoon niet dat het een kutavond wordt. Je denkt altijd dat gebeurt ons niet, maar ja, voor je het weet is het te laat. Jezelf en de ander precies zo nemen als je bent. We gaan het elkaar. Wij hebben het al 20 jaar heel fijn met elkaar. Elkaar alles kunnen zeggen. Alles. Als je man op een dag opeens herdenkingsmunten gaat verzamelen, dan weet je het. Ik ben een professional. Alles is kapot genoeg. Ik breek relaties open. Zie je nou wat hij doet? Tot er weer gepraat kan worden. Gadverdamme. Ik hou van je. Een relatie is uiteindelijk natuurlijk gewoon een beetje aanrommelen. Nou, ik weet niet of ik dit nog 30 jaar volhou. Waarom zegt hij niks? Kom er gewoon niet tussen. Altijd heeft hij gelijk. Dat afwachten altijd. Ja. Oh! Ik geef hem stabiliteit. Ik scheid op stabiliteit. Het is echt alleen maar buitenkant. Wie krijgt de eerste kerstdag? Wie krijgt het iCloud-account? Wie krijgt het gezamenlijke e-mailadres? Wie krijgt de schuld? Ik ben toch gewoon een lot uit de loterij. Soms moet je gewoon de toekomst achter je laten. Dat de harten weer samen kloppen, hè?